Waterpark Zwartkruis in Wadburgum vrijdt het flink uit. Wethouder Gelbrich Hoekstra sloeg deze symbolisch de eerste peel in de groen van een nieuwe receptie. Bedrijfsleider Bastiaan Faber van Waterpark Zwartkruis vertelt hoe de plan. Hier achter u, daar winnen ze nog de waterpartijen, winnen ze nog groeven. En daar kunnen dus 34 wennings op dit stuk gerealiseerd worden. En er zijn 34 keer wennings die verkocht worden en na de tijd dan mogelijk wij waarom komen kennen naar huis staan in een verhier. Dat is deze fase. De volgende fase en de laatste fase die we nog hadden, daar kan nog een keer 60 eenheden. In welke vorm dan ook kan daar heen. Faber verwachtte dat het park zou bijdragen kan om een soort toenachting in de regio. Ja, we kennen in zijn totaliteit op het bestaande park waar we nu al draaien, verhieren, er zitten 300 bijen in. Hier komen ongeveer 200 bijen op dit stuk bij de 34 wennings. En dan hebben we nog een keer bij die 60 wennings nog een keer 500 bijen. Dus dan hebben we een totaal van 1000 bijen kunnen hinnen. En dat levert dan een oenachtingsgetal op van ongeveer de 125.000 oenachtingen op ierbasis. Nevens wethouder Gelbrich Hoekstra levert de uitbreiding een soort werkgelegenheid op. De recreatie en toerisme in het algemeen zorgen in onze regio voor een behoorlijke werkgelegenheid. Nou, dit soort investeringen en deze ondernemer doet het met partijen uit de omgeving. Dus die werkgelegenheid die hebben we dan al te pakken. Maar zo'n park heeft natuurlijk ook altijd spin-off. Bedrijven die ervan van mij genieten dat die mensen hier op bezoek binnen. Dus het is een hele belangrijke sector voor ons. En we weten gewoon dat terug recreatie en toerisme de leefbaarheid in staan bloot en ik de voorzieningen die we in onze gemeente hebben. De wethouder vindt de Burgemer Marten een wichtig gebied. In ons beleid hebben wij 3 clusters onderscheiden en één daarvan is de Burgemer Marten. Die heeft gewoon potentie, die kan meer met die deuren. En dit is ook een belangrijke bouwsteen in dat plan. En wat we hopen is dat met de mensen en de recreatieondernemers van Maasje en Ander de komende tijd ook aan de gang gaan om te bedenken wat is nou kenmerkend van dit gebied, wat zijn nou de kansen die je leest en hoe kunnen we dit zo goed mogelijk benutten.